is harder. Wij zitten hier zelfs hier met criteria als van wat hokke boeken hebben nou echt literaire kwaliteit. Wat maakt het boek bijzonder? Is het nou de karakters? Is het de compositie? De rijkdom van de Friese taal? Dat die tot het diepste exploreren. Nou, van die criteria, daar had Elsenien zijn eigen opvatting over. Maar uiteindelijk winnen wij toch unaniem uit het gong om de winnaar en het winnende boek verteld. Weten we dan maar die unanieme kamer uit de klobbers helje. Ik hoop je dat we hem hier krijgen en dat niemand er nog deskundigen van nodig. Er lijkt wat in. Er lijkt wat in. En daar zit ik nog wat in. En de winnaar, het winnende boek van de Kiespert Javersprijs 2015, dat is mij het mooie proces dat we eroverheen hebben, maar we zijn unaniem dat het boek dat winnen mast, dit boek is. Het is het boek Einde van Vrouwenakker Koos Tiemersma. Dank u wel. Misschien is het wel goed om de voorzitter van de jury even te vragen wat nou Einde zou bijzonder maken. Het is een zeer intelligente, op een nij uitvoerende plattelandsroman. 19 personages, maar ook 19 karakters. 8. Wie het 8? Dan gaan we de volgende ook maar doen. Oké. Dat is echt een personage. Ik kan zinken. Nou en dan tragiek, maar ook een proto-sociaal gevoel en een proto-humor. Het speelt in een uithoek in Friesland, in een grindgebied. En dat nou en dan echt heel specifiek is, maar het had echt een hele universele uitstraling. Het kon echt heel goed op oren plakken in Europa, in Nederland, maar ook in Europa plakvinden. Het had een haast filmische compositie. Alle registers weer niet, maar nergens is de schroever uit de bocht vliegen. Net anekdotisch en net nostalgisch. En met een onvlieske flair in stijl van schroeven. En daar komen we nog op waarom op 10 oktober. Misschien tot een eerste reactie, spontane reactie. Hoera!